Heb JJ Wellens of Gevregd. Waarom je na momenten van instantane bevrediging, een vreemd gevoel van leegte? Waarom blijft in plaats van de beloofde volheid, een onverklaarbare vermoeidheid achter, een mentale mist die vitaliteit leegte zaugen? Is een verborgen waarheid die de moderne maatschappij bewust negeert. Je seksuele energie is niet alleen een biologisch instinct, het is de oorkracht die hele universums aandrijft, dezelfde energie die imperiums bouwt, onsterfelijke kunstwerken voortbrengt en sluimerende krachten in de menselijke ziel ontwaakt. Napoleon Hill, in zijn diepste studies over succes, ontdekte dat de meest succesvolle mannen in de geschiedenis in gemeenschappelijk geheim deelden. Ze hadden geleerd hun seksuele energie om te zetten in creatieve kracht, in persoonlijke magnetisme, in de kracht van prestatie. Niet toevallig begrepen grote genieën als Leonardo da Vinci, Nikola Tesla, Isaac Newton en Gandhi intuïtief dat een directe verbinding bestaat tussen het behoud van de levenskracht en het ontwaken van buitengewone capaciteiten. Maar we leven in een tijdperk dat ons precies het tegenovergestelde leert. We zijn geconditioneerd om te geloven dat onmiddellijk genot synoniem is met vrijheid, dat de constante ontlading van seksuele energie natuurlijk en gezond is. De entertainmentindustrie, pornografie, de cultuur van instant consumptie, alles samenzweert om ons gevangen te houden. In vicieuze cirkels van energieverspreiding, waar onze levenskracht als water tussen onze vingers klipt, waardoor we steeds zwakker, gedemotiveerder en verder verwijderd raken van onze ware essentie. Het vasthouden van zaadvocht, bekend in eeuwenoude tradities als Brahmacharya, is niet alleen een oefening in zelfbeheersing, het is een heilige alchemie die lood in goud verandert, die de primitieve impuls omzet in transcendente kracht. Wanneer een man begrijpt dat elke druppel van zijn essentie niet alleen reproductief potentieel bevat, maar geconcentreerde levenskracht, ontwaakt hij tot een realiteit die de meesten nooit zullen ervaren. Het gevoel van onbeperkte energie die door zijn aderen stroomt, mentale helderheid scherp als een mes, magnetische aanwezigheid die kansen en mensen aantrekt, wilskracht die bergen kan verzetten. Stel je voor even de energie die je besteedt aan de zoektocht naar instant seksuele bevrediging. Niet alleen de fysieke energie van de daad zelf, maar alle mentale energie die aan deze momenten voorafgaat en volgt, de obsessieve fantasieën, de compulsieve zoektocht naar stimulatie, de schuldgevoelens en leegte die volgen, de vermoeidheid die je motivatie voor belangrijke projecten leek te zuigen. Stel je nu voor dat al die energie, die kostbare levenskracht, zou worden omgeleid naar je meest ambitieuze dromen, je meest betekenisvolle projecten, je diepste ontwikkeling. De eerste weerstand die je geest tegen dit idee zal bieden, is de angst voor repressie. Maar dat is niet natuurlijk, zal je geconditioneerde geest fluisteren. Seksuele impulsen onderdrukken kan psychische problemen veroorzaken, en het zal gedeeltelijk gelijk hebben, als we het over repressie hebben. Maar dat doen we niet. We hebben het over bewuste transmutatie, over innerlijke alchemie, over het transformeren van energie, in plaats van de ontkenning ervan. Het verschil tussen repressie en transmutatie is hetzelfde als het verschil tussen proberen in rivier te bedwingen met een dam en het kanaliseren van zijn water om elektriciteit op te wekken. In het eerste geval neemt de druk toe totdat de constructie bezwijkt. In het tweede geval wordt de natuurlijke kracht gerespecteerd en omgeleid naar een hoger doel. Wanneer je bewuste retentie beoefent, ontken je je seksuele natuur niet. Je verheft het, verfijnt het, transformeert het in brandstof voor buitengewone prestaties. Oosterse tradities erkennen al millennia dat sperma niet alleen lichaamsvloeistof is, maar ojas. De levenskracht, die, wanneer bewaard en verfijnd door spirituele praktijken, zich transformeert in theas, de spirituele glans die uitgaat van grote meesters. De moderne wetenschap,
hoewel terughoudend om het toe te geven, begint te ontdekken dat sperma unieke elementen bevat, hormonen, proteïnen, mineralen en stoffen, die wanneer ze door het lichaam worden geabsorbeerd, bijdragen aan vitaliteit, mentale helderheid en algemeen welzijn. Maar boven de fysieke dimensie is er een energetische realiteit, die transcenderend is voor wat wetenschappelijke instrumenten kunnen meten. Wanneer je je levenskracht vasthoudt, begint er iets mysterieus en krachtigs te gebeuren op subtiele niveaus van het bestaan. Je aura breidt zich uit, je aanwezigheid wordt magnetisch, je stem krijgt natuurlijke autoriteit, je ogen stralen in intensiteit uit die mensen voelen, zonder het te begrijpen. Je wordt een magneet voor kansen, voor invloedrijke mensen, voor situaties die je groei en succes versnellen. Napoleon Hill observeerde dat mannen die seksuele transmutatie beoefenden, ontwikkelden, wat hij een zesde zintuig noemde, in scherpe intuïtie, in vermogen om kansen te zien, die voor anderen onzichtbaar zijn, in persoonlijk magnetisme, dat ogenschijnlijk gesloten deuren opende. Ze werden natuurlijke leiders, niet omdat ze naar leiderschap streefden, maar omdat hun verfijnde energie op natuurlijke wijze volgers aantrok. De reis van seksuele transmutatie is fundamenteel een reis van zelfbeheersing. En zelfbeheersing betekent geen strikte controle of pijnlijke repressie, het betekent ware vrijheid. De persoon die slaaf is van zijn impulsen, is niet vrij. Hij is een marionet van onbewuste krachten, die hem manipuleren. Maar hij die de impuls kan voelen, hem kan erkennen, hem kan eren en hem bewust kan omleiden. Die persoon heeft het geheim van echte macht ontdekt. Denk aan een oude krijger die zich voorbereidt op een beslissende strijd. Hij verspilt zijn energie niet aan triviale genoegens in de vooravond van het gevecht. Hij bewaart het, concentreert het, transformeert het in kracht voor het cruciale moment. Zijn hele leven is deze strijd, de strijd voor zijn dromen, voor zijn ontwikkeling, om een betekenisvol spoor achter te laten in de wereld. Elk moment van instant bevrediging is energie die je ervoor kiest niet beschikbaar te hebben voor deze grotere strijd. De weerstand tegen de praktijk van retentie zal aspecten van je psyche onthullen die je misschien nooit hebt geconfronteerd. Compulsies, emotioneleiktes, patronen van vlucht uit de realiteit. Dit alles zal naar boven komen wanneer het gebruikelijke ontsnappingsmechanisme door seksuele ontlading wordt verwijderd. En dat is precies wat de praktijk zo transformerend maakt. Je zult gedwongen worden om aspecten van jezelf te confronteren en te integreren die verborgen bleven in de schaduwen. Veel mannen gebruiken compulsieve masturbatie om ongemakkelijke gevoelens te vermijden, angst, eenzaamheid, verveling, frustratie. Het is een emotioneel verdovend middel vermomd als plezier. Wanneer je dit verdovend middel weghaalt, kun je aanvankelijk ongemak voelen. Maar het is het ongemak van iemand die eindelijk wakker wordt uit een lethargische droom en de wieberende realiteit van het bewuste leven ervaart. De geretourneerde en getransmuteerde seksuele energie manifesteert zich op verrassende manier. Je concentratievermogen vermenigvuldigt exponentieel. Projecten die voorheen overweldigend moeilijk leken, worden spannende uitdagingen. Je creativiteit explodeert als een lang slijmerende vulkaan. Ideeën stromen met een overvloed die je misschien nooit eerder hebt ervaren. Je fysieke uithoudingsvermogen neemt toe, je slaap wordt herstellender. Je spijsvertering verbetert, je huid krijgt een natuurlijke glans. Maar de diepste transformaties vinden plaats op de subtiele niveaus van het bewustzijn. Je ontwikkelt een aanwezigheid die mensen onmiddellijk voelen. Je stem draagt een natuurlijke autoriteit. Je bewegingen stromen met magnetische gratie. Je ogen stralen in intensiteit uit die hypnotiseert. Je wordt iemand die mensen van natuur respecteren en zoeken als leider. Adviseur, mentor.
De verleiding om de oefening op te geven zal constant zijn, vooral in de eerste dagen en weken. Je geest zal 1000 uitgewerkte rechtvaardigingen bedenken, waarom je de regels zou moeten versoepelen, waarom alleen deze ene keer geen verschil maakt, waarom oude praktijken niet van toepassing zijn op de moderne man. Dit zijn de stemmen van de middelmatigheid, gefluister van een deel van jezelf, dat de comfort van zwakte verkiest, boven de verantwoordelijkheid van kracht. En precies op dit punt in de reis wil ik je een speciale uitnodiging doen. Als deze boodschap resoneert in je ziel, als je voelt dat er een diepe waarheid in deze woorden zit, moedig ik je aan om je op dit kanaal te abonneren en het notificatiebelletje te activeren. Waarom? Omdat echte transformatie niet plaatsvindt door een enkele openbaring, maar door een continu proces van verfijning en evolutie. In de volgende video's zal ik specifieke technieken, geavanceerde praktijken en inzichten delen, die ik pas na jaren van studie en persoonlijke experimenten heb ontdekt. Je zult aan een reis beginnen die fundamenteel zal veranderen wie je bent, en ik wil je bij elke stap van deze transformatie bijstaan. Abonneer je nu niet voor mij, maar voor jezelf, voor de buitengewone man die je bent bestemd om te worden. Wanneer je je echt toewijdt aan de praktijk van retentie en transmutatie, gebeurt er iets alchemistisch in je relatie met de wereld. Je stopt met het consumeren van ervaringen en wordt een schepper van realiteiten. Je energie, voorheen verspreid over 1000 verschillende richtingen, wordt een gefocuste laser die door obstakels kan snijden, die voorheen onoverkomelijk leken. De praktijk onthult een fundamentele waarheid over de mannelijke natuur, die de moderne samenleving is vergeten. De man is in zijn diepste essentie een transformator van energie. Hij neemt ruwe energie, of het nu fysiek, emotioneel, seksueel of creatief is, en verfijnt het tot hogere manifestaties. Wanneer hij constant zijn seksuele energie verspreidt, verspilt hij de krachtigste grondstof van zijn persoonlijke alchemie. De oude alchemisten probeerden gewone metalen in goud te veranderen. Maar de echte alchemie was altijd intern, de transformatie van gewoon bewustzijn in verlicht bewustzijn, van primitieve impuls tot verfijnde kracht, van ruwe seksuele energie tot persoonlijk magnetisme en creatieve kracht. Het laboratorium is je eigen lichaam en geest, en het goud dat je produceert is een versie van jezelf die beperkingen overstijgt, die je voorheen als onvermijdelijk accepteerde. Tijdens de eerste weken van oefening kun je ervaren wat ervaren beoefenaars een energetische storm noemen. Het is alsof een slijmerende vulkaan in je begint te ontwaken. Je kunt onrust, prikkelbaarheid en een ongebruikelijke emotionele intensiteit voelen. Schrik niet, dit is een teken dat de energie zich ophoopt en op zoek is naar nieuwe uitdrukkingsvormen. Het is cruciaal om gezonde kanalen voor deze energie te hebben, intense lichaamsbeweging, ambitieuze creatieve projecten, diepe meditatie, ademhalingsoefeningen. De gerecorneerde seksuele energie kan niet simpelweg worden onderdrukt. Deze moet bewust worden omgeleid. Stel je een machtige rivier voor die altijd in een specifieke richting stroomde. Wanneer je een dam bouwt, verdwijnt het water niet. Het hoopt zich op en creëert een reservoir van potentiële kracht. Maar dit reservoir moet gecontroleerde uitlaten hebben, kanalen, waardoor de energie productief kan stromen. Voor sommige mannen manifesteert deze energie zich via explosies van artistieke creativiteit. Muzikanten ontdekken melodieën die onmogelijk lijken. Schrijvers produceren teksten met een lyrische intensiteit die hen verrast. Ondernemers krijgen revolutionaire inzichten die hun bedrijf transformeren. Voor anderen uit de energie zich via buitengewone fysieke weerstand
bovenmenselijke arbeidskracht, magnetisch charisma, dat professionele deuren opent, die voorheen gesloten waren. De transformatie vindt niet alleen plaats op persoonlijk niveau, het straalt uit naar alle aspecten van je leven. Je relaties worden dieper en authentieker, omdat je geen onopgeloste seksuele behoeften meer projecteert op de mensen om je heen. Je carrière versnelt, omdat je de energie en focus hebt om doelen na te streven, die voorheen te ambitieus lijken. Je gezondheid verbetert, omdat je levenskracht niet constant wordt afgevoerd. Maar misschien vindt de meest betekenisvolle transformatie plaats in je relatie met persoonlijke kracht. Je ontdekt dat je altijd toegang hebt gehad tot reservoirs van innerlijke kracht, die je gewoon niet wist hoe je moest benaderen. Het gevoel een slachtoffer van de omstandigheden te zijn verdwijnt, vervangen door de onwankelbare zekerheid dat je in staat bent je realiteit te vormen door de bewuste doorzichting van je energie. Dit ontwaken van persoonlijke kracht schrikt vaak mensen in je omgeving af, die gewend zijn aan de vorige versie van jezelf, passiever, verspreider, meer afhankelijk van externe goedkeuring. Ze kunnen proberen je te saboteren, bewust of onbewust, door provocaties, verleidingen of kritiek. Het is een kosmische test van de soliditeit van je transformatie, Zaadretentie, de ontwaking van de innerlijke koning. Zaadretentie wekt aspecten van mannelijkheid op die de moderne cultuur systematisch onderdrukt. Niet de giftige mannelijkheid gebaseerd op dominantie of agressie, maar heilige mannelijkheid, het vermogen te beschermen en te voorzien met wijsheid te leiden, integriteit te bewaren, onder druk en rots in de branding te zijn in een wereld van onzekerheden. Het is de herontdekking van het archetype van de innerlijke koning, de spirituele krijger, de magier, die energie transformeert in manifestatie. Veel moderne mannen hebben het contact met deze oerarchetypen verloren en leven als verarmde versies van zichzelf. De praktijk van zaadretentie fungeert als een katalysator die deze slijmerende energieën wakker schudt en je herverbindt met aspecten van je mannelijke natuur die zowel primitief als transcendent zijn. Naarmate je vordert in de praktijk, zul je buitengewone synchroniciteiten gaan waarnemen, gebeurtenissen die lijken te samenzweren om je hogere doelen te ondersteunen. Kansen zullen zich aandienen alsof ze magnetisch worden aangetrokken door je nieuwe energetische frequentie. Invloedrijke mensen zullen je pad kruisen precies op het moment dat je ze nodig hebt. Materiële middelen zullen beschikbaar komen wanneer je klaar bent voor grotere projecten. Dit is geen magie in de bovennatuurlijke zin, maar de natuurlijke manifestatie van energetische principes die de kwantumfysica begint te begrijpen. Wanneer je je vibratieve frequentie verhoogt door de bewaring en transmutatie van levenskracht, stem je je letterlijk af op mogelijkheden die bestaan op fijnere niveaus van de realiteit. De reis is echter niet altijd lineair of comfortabel. Er zullen momenten van intense twijfel zijn, periodes waarin de verleiding bijna onweerstaanbaar, fasen waarin je je afvraagt of de voordelen de moeite waard zijn. Dit zijn de momenten die de incidentele beoefenaars scheiden van de ware energietransformatoren. Het is cruciaal te begrijpen dat elk moment van weerstand tegen de verleiding niet alleen zelfbeheersing is, het is een daad van zelfcreatie. Je beeldhoudt letterlijk een nieuwe versie van je persoonlijkheid, smeet je nieuwe neurale patronen, bouwt wilskracht spieren, die sterker worden door gebruik. Elk nee tegen onmiddellijke bevrediging is een ja tegen de buitengewone persoon die je aan het worden bent.
De praktijk zal ook het fundamentele verschil tussen oppervlakkig plezier en diepe voldoening onthullen. Het plezier van seksuele ontlading is intens maar vluchtig, bijna altijd gevolgd door een energetische dip. De voldoening van getransmuteerde energie is subtieler, maar duurzamer, en creëert een fundamentele staat van tevredenheid, die niet afhankelijk is van externe prikkels. Deze ontdekking is revolutionair, omdat de meeste mensen hun hele leven doorbrengen met het najagen van steeds intensere pieken van plezier, om een fundamenteel gebrek aan innerlijke voldoening te compenseren. Wanneer je leert voldoening te kennen door het bewaren en verfijnen van levenskracht, bevrijd je jezelf van deze emotionele achtbaan en vind je een innerlijke stabiliteit die geen enkele externe ervaring kan verstoren. In de meer gevorderde stadia van de praktijk kun je toestanden van bewustzijn beginnen te ervaren, die alleen door mystici en ervaren meditators zijn beschreven. Momenten van kristalheldere helderheid waar oplossingen voor complexe problemen spontaan opkomen, periodes van creativiteit, die lijken te worden gekanaliseerd vanuit een hogere bron, gevoelens van verbondenheid met een universele intelligentie die je individuele geest overstijgt. Deze toestanden zijn geen fantasieën of zelfbedrog, ze zijn natuurlijke manifestaties van bewustzijn dat op fijnere niveaus opereert, wanneer het niet constant wordt uitgeput door energetische verspilling. Grote genieën uit de geschiedenis hebben vaak vergelijkbare ervaringen gemeld, die samenvielen met perioden van intense bewaring van levenskracht. De fysieke transformatie wordt ook steeds duidelijker. Je houding verbetert vanzelf wat een nieuw innerlijk vertrouwen weerspiegelt. Je blik wordt scherper en geconcentreerder, je stem krijgt een resonante kwaliteit, die mensen visceraal voelen. Er is een intensiteit in je aanwezigheid die zowel kalm als magnetisch is. Deze getransformeerde fysieke aanwezigheid is geen resultaat van aangeleerde technieken of opgebouwde persona's. Het is de natuurlijke manifestatie van geconcentreerde levenskracht, die zich via het lichaam uitdrukt. Daarom straalden grote leiders door de geschiedenis heen, ongeacht hun vakgebied, vaak deze magnetische kwaliteit uit die hun woorden of fysieke verschijning oversteeg. Naarmate je tot langere perioden van retentie begeeft, weken, maanden, kun je beginnen te ervaren wat spirituele tradities kundalini-ontwaking of slangenergie noemen. Het is een krachtige kracht die slapend aan de basis van de wervelkolom blijft, totdat deze wordt gewekt door specifieke praktijken, waaronder het bewaren van seksuele energie. Wanneer deze energie ontwaakt, steekt deze door de wervelkolom en activeert onderweg energiecentra chakras. Elke activering brengt uitgebreidere capaciteiten met zich mee, explosieve creativiteit, scherpe intuïtie, magnetisch charisma, buitengewone mentale helderheid, diepe compassie, transcendente wijsdom. Het is letterlijk de evolutie van het menselijk bewustzijn die in realtime in je plaatsvindt. Maar misschien wel het meest transformerende aspect van de praktijk is de volledig nieuwe relatie die je ontwikkelt met je eigen kracht. De meeste mensen leven in de overtuiging dat ze in wezen machteloos zijn tegenover de omstandigheden, dat hun kracht beperkt is, dat hun dromen te onrealistisch zijn om serieus na te streven. Zaadretentie sloopt deze beperkende overtuigingen door directe ervaring. Wanneer je voelt hoe geconcentreerde levenskracht door je aderen stroomt, wanneer onmogelijke projecten zich beginnen te materialiseren, wanneer je invloed op situaties en mensen dramatisch toeneemt, kun je niet langer doen alsof je een weerloos slachtoffer van het leven bent.
Je wordt je bewust van het feit dat je een krachtige schepper bent vermomd als een gewoon persoon. Deze perceptie komt met een evenredige verantwoordelijkheid. Echte macht vereist spirituele volwassenheid, wijsheid in het gebruik van invloed, compassie voor degenen die nog niet tot hun eigen potentieel zijn ontwaakt. Je wordt een hoeder van heilige energie, verantwoordelijk voor het gebruik ervan op manieren die zowel je eigen bestaan als de wereld om je heen verheffen. De reis van seksuele transmutatie is uiteindelijk een reis terug naar je ware zelf, niet het zelf, dat is geconditioneerd door sociale verwachtingen, onbewuste angsten of compulsieve patronen, maar het essentiële zelf dat altijd onder deze lagen van programmering heeft bestaan. Het is het zelf dat grote dromen had als kind, voordat het leerde dat het realistisch was om verwachtingen te verlagen. Wanneer je je seksuele energie conserveert en verfijnt, voelt je letterlijk die authentieke essentie, geef je haar brandstof om visioenen te manifesteren die fantasievol lijken toen je met verspreide energie werkte. Dromen die jarenlang onder conformisme begraven lagen, herrijzen met hernieuwde kracht, nu ondersteund door voldoende geconcentreerde energie om ze te verwezenlijken. De praktijk onthult ook een fundamentele waarheid over de aard van menselijk verlangen. Elk verlangen in zijn diepste kern is een verlangen naar transcendentie, naar een wording met iets groters dan onze beperkte ervaring van individualiteit. Seksueel verlangen is slechts een van de meest intense manifestaties van deze oorhonger naar transcendentie. Wanneer je leert deze spirituele honger te herkennen, vermomd als fysieke impuls, kun je beginnen deze direct te voeden door middel van praktijken die uitgebreide bewustzijnstoestanden kenmerken, diepe meditatie, contemplatie van de natuur, artistieke creatie, mededogende dienstbaarheid. Het seksuele verlangen verdwijnt niet. Het wordt verheven en verfijnd in subtielere vormen van extase. Naarmate je vordert op deze alchemistische reis, zul je merken dat je niet alleen gewoonten verandert of discipline ontwikkelt. Je neemt deel aan een eeuwenoud proces van evolutie van het menselijk bewustzijn. Elke man die bewust seksuele energie transmuteert, draagt bij aan een morfogenetisch veld, dat het voor andere mannen gemakkelijker maakt om tot dezelfde mogelijkheid te ontwaken. Je wordt onderdeel van een onzichtbare lijn van energieomvormers die oude wijzen, middeleeuwse mystici, recensieskenies en moderne visionairs ontwikkeld, cultivolt, Joannenties. Allen hebben hetzelfde geheim ontdekt. Seksuele energie is de grondstof van spirituele transformatie en haar bewuste conservatie is de eerste stap om latente krachten van het menselijk bewustzijn te ontwaken. De conclusie van deze reis is geen eindbestemming, maar het begin van een nieuwe fase van bestaan, waarin je consistent vanuit hogere niveaus van energie en bewustzijn opereert. Je wordt iemand die anderen van natuur inspireert, door zijn aanwezigheid, die complexe problemen oplost, door intuïtief inzicht, die ambitieuze doelen manifesteert door geconcentreerde wilskracht. Maar misschien nog belangrijker dan elke externe prestatie is de kwaliteit van innerlijke rust en diepe voldoening die ontstaat wanneer je ophoudt een slaaf te zijn van onbewuste impulsen en herbevoort over je eigen energie. Het is ware vrijheid niet de vergunning om alles te doen wat in je opkomt, maar het vermogen om bewust te kiezen hoe je je levenskracht wilt sturen. Dit is de ware maatstaf van een man, niet hoeveel genoegens hij kan consumeren, maar hoeveel energie hij kan conserveren, bewust kan transmuteren in verheven manifestaties van menselijk potentieel. Wanneer je je seksuele energie beheerst, word je niet minder menselijk,
je wordt meer goddelijk, je wekt aspecten van je natuur die slapend blijven terwijl je je vitale essentie verspilde aan momentane genoegens. De roeping staat nu voor je. Je kunt blijven leven zoals de meeste mannen, kostbare energie verspillen op zoek naar vluchtige genoegens, werken met een fractie van je ware kracht, en verminderde versie van jezelf accepteren als normaal. Of je kunt aan deze alchemistische reis van bewuste transformatie beginnen, reserves van innerlijke kracht herontdekken die altijd beschikbaar waren, wachtend op je beslissing om ze te benaderen. De keuze is aan jou, maar weet dat elk moment dat je deze transformatie uitstelt, een moment is waarop je vitale energie blijft verspillen, waarop je hoogste dromen de brandstof missen voor hun manifestatie, waarop je jezelf de ervaring van je eigen grootsheid ontzegt. Het leven is te kostbaar en je potentieel te groot om te verspillen aan berustende middelmatigheid. Ontwaak de innerlijke alchemist. Word de heer van je eigen energie. Laat de geconcentreerde levenskracht de slijmerende krachten in je ziel ontwaken. De wereld wacht op jouw unieke bijdrage, maar alleen jij kunt de vereiste verfijnde energie leveren om die tot manifestatie te brengen. Het moment is nu. De reis begint met een bewuste beslissing om te stoppen met het verspillen van je vitale essentie en te beginnen met het transformeren ervan in het goud van buitengewone verwezenlijking.